is er niet langer. Ik wil net meer op een groen sliepen. Misschien dat we Joet maar eens op zoek naar een echt bed voor in de wijn. Zo'n hier mooi een lekker safe matras en een mooi fleurig dekbed. Maar dan moeten we wel naar de stad kijken. Want er hebben ze al je grote winkels mooi van alles en nog wat. Dan kunnen we alles kopen wat we nodig hebben. Ja, ik snap wel dat je liever hier blijft. Je is lekker rustig. Geen lawaai. Geen auto's. Je bent een beetje bang voor, hè? Maar wacht eens, kijk. Ik heb een plan. Je hoeft helemaal niet bang te wezen. Het komt alweer goed. Ja. Als we daar dan toch zijn, dan kunnen we naast een bed misschien ik wel een mooi tafelkabie. Ja, een tafeltje. En of een mooie lamp. Ja, voor de boven. Dat is wel even rustig stem, Leeuwheemers. Dat is wel lastig. Ja. Als je een stad tinkst, dan tinkst al gauw ondrokte. Protte huizen, verkeer en meesken. Zoals Ljouwert. Dat is echt een grote stad, maar in protte winkels. Friesland had oversteden en een paar daarvan ben maar heel iets. Zoals Hielpen, Driels en Sleert. Sleert is een liedstadje met maar 800 inwoners. Er zijn genoeg dorpen in Friesland die het volle grutter binnen als Sleert. Maar hoe kan het dan dat het dochs een stad is en geen dorp? Gonnie Hornstra werkt in museum Stedhoer Sleert en zij weet een protte over de skiertnis van Sleert. Ja, dan is het over het ontstaan van een stad. Hoe ontstiert een stad? Nou, in de middeleeuwen zijn de meeste dorpen en steden ontstaan. Dat kwam omdat de mensen onderwijs waren met hun handel. Ze verhandelden van alles, ze ruilden een soort. Dus mensen zochten elkaar op. En als dan juist op deze plattegrond van Sleert, juist dat een landweg dwars door de stad gaat en een wetterweg gaat ik dwars door de stad, dan komt hier op het hart. En dat gebeurde natuurlijk overal, werd dat een landweg en een wetterweg elkaar kruisen. Daar begon men handel te druwen. En daar werd de meesten haar een god verkochten, woensdag wen je. Sleert wie natuurlijk eerst een dorp, het was maar heel liets en het was alsmaar grutter en grutter. En toen kwam een rijke familie, de Haringsma's, kwam hier te wijen. En die bouwden hier op het strategisch plak een heel groot steenhuis. En dat viel heel veilig voor de vijand, want in die tijd waren natuurlijk een heel soort vochten. Want het was zo belangrijk dat mensen bevochten zo'n belangrijk plak. Die woonden dat innemen. Nou, de Haringsma's waren een hele rijke familie. En die hadden invloeden. Die konden natuurlijk met hun geld een soort bereiken. Landheer van Haringsma toe Sloten kocht doe van Sleert stedrechten. En dat betekende dat we dus een eigen rechtspraak kregen. Dat betekent dat iemand iets verkeerd dient hier en die kreeg straf, dan was in de stad oordeeld wat voor straf dat diegene kreeg. Zoals het schavot. In die tijd wie het ik zei dat men tol betalen moest. Als men hier door de stad kwam, dan moest men tol betalen. Er kwamen in die tijd wel meer dan 100 schepen door de stad. En die moesten alle tol betalen. En de mensen die over het land kwamen, moesten alle tol betalen. Daar is Sleert dus heel erg rijk van worden. Dus er waren kapers op de kust? De vijand die zeeg daar wel lucht in, want die dacht, daar is het te heljen. Dus Sleert die liet hem net aanvallen en die bouwde alle morgen om de stad heen om zich te verdedigen. Met grote kanon erop. En daardoor moesten de schutters, dat zijn de soldaten van de stad, die moesten de vijand buiten de wallen houden, de stadswallen houden. En er moest elk jaar een grote jaarmarkt houden worden.
Nou, dat is tot juurtedag nog steeds aan. Nog steeds is er in juni een jaarmarkt en die heet Siepelsneu. Sa is Sleer dus een stad worden met stadsjochten en de plichten die erbij hebben. Nog volle lietsere Sleert is het stadje Hum. Hum leidt in Kroatië. In Hum wijn je maar 23 mensen. En de allergrootste stad van de wereld is Shanghai in China. Daar wijn je haast 16 miljoen mensen. En dan te bedenken dat er in heel Nederland echt 16 miljoen mensen wijnen. Ja, kom maar. Just kijk, we zijn er al. Dit is het industrieterrein van jou. Ja, je weet niet, je meisje. Ze werken hier alleen nog maar. Dat is ik wel handig zonder rand van de stad. Dan kun je er makkelijk komen met de auto. Hoe ze net die drokke binnenstad in. Krijgt dus wij. We moeten alleen wel oppassen voor de grote vrachtauto's, hè? Wat doen we? Ljouwert had 2 grote bedrijventerreinen. Eén aan de westkant van de stad en één aan de eestkant van de stad. Dat doet en skik nou binnen. Aan de zuidwestkant van de stad wordt een nieuw bedrijventerrein gebouwd. En kist op dit kaartje goed zien dat elk bedrijventerrein aan de randen van de stad luidt, werd toch zo goed bereikbaar binnen. Dat is handig van de meesten niet te werkje, maar ook voor de klanten. Grote winkels en bedrijven, 1000 kanten meter groot. Bultenbergen, blikken brood, geef je nog, want dan is plat. Alles draait om industrie, ja dat is dus economie. Lange loodsen voor de opslag, daar komt weer een vrachtwagen aan. Geen nooit gamma, geen gewoon, geef je joodwacht net ontmoet. Alles draait om industrie, ja dat is dus economie. Ook is alles geef je. Wees erbij, dan wist niet tel. Daar geen hoes of op bestel, rijkdom riet de dikkendel. Alles draait om industrie, ja dat is dus economie. Alles draait om industrie, ja dat is dus economie. Tjotte, je net zo gezellig uit, vist wel skik. Nou ja, dat hele nog een keer op een bedrijventerrein. Dan ben je vooral grote bedrijven. Just kijk, een autodealer. Ja, die heb je vanzelfs genoeg rondom al die mooie auto's ons die klanten zien te letten. Hey Skik, machine. Een verhuisbedrijf. Nou, die hebben wij net nodig. Wij verhuizen u zelfs elke dag weer. Verhuizen is een hele klus, want alles moet inpakt worden. Heel oors als wanneer je op vakantie gist. Dan hoeft maar een peertossen niet te pakken. Maar nou moet echt alles mooi. De stikken van de banken die worden mooi om de kasten en de stroom en de tafel en nog andere ding, versiezelding. Ik vind het een beetje, ja, het is wel spannend, ja. Verhuizen, dat is toch je van het. En ik krijg een nieuwe kamer en ik krijg een ander bed. Jeske verhuist Joert maar heid, mem, broerke en zusjes van Tjom naar Frenscher. Van een dorp van nog geen 1300 inwoners naar een stad maar wel 13.000 inwoners. Dan ben ik wel wat dichterbij, bij mijn tunnen. En mijn zus die is wat dichterbij bij de sportskwallen. En mijn broer die is ook wel wat dichterbij. Die kan volgens mij nog wel fietsen, nooit die voetbal. Jeske slepte maar haar zusje Elke op één kamerke. En ze haar beide mooi helpen bij het inpakken.
weer dit huis geen keepie. Van hun mochten wij nog even, soms hier nog even inzien wat hun hier eigenlijk al hier inzetten. Want dan ziet het er heel erg oorsver uit. Dat ben ik wel benijd. Ik vind het eigenlijk best wel raar, want dan wordt het huis niet meer van huis. En juist de jong toen ik hier ging sliepen, toen dacht ik, eigenlijk is dit de laatste keer dat ik hier in deze kamer sliep eigenlijk. Dat vind ik best wel raar. En dan is het huis niet meer van huis. En ja, dat vind ik best wel raar, ja. Als het breekbaar is en ook nog peperduur, is verhuizen ook een spannend avontuur. Verhuizen, nieuwe avonturen, alle spullen naar beneden, dus dat kan wel even duren. Verhuizen, dan zijn we in ons sas. En ik krijg een nieuwe meester en ik krijg een nieuwe klas. Ik vind het wel raar dat ik dan mijn vriendin eigenlijk niet meer waarom zeg. Ja, dan moet ik weer naar je vriendin in Franeker weer op ziekie, maar ik wil eigenlijk wel mijn vriendin horen. Dat vind ik wel jammer. Stereo is duur, dus dat moet ook heel voorzichtig. Alle borden, alle glazen in een doos. Laat niks vallen, anders wordt mijn moeder boos. Verhuizen, nieuwe avonturen, nieuwe stad, een nieuwe straat. En dan ook nog nieuwe buren. In Frenscher wachten ze de vrachtwagen op bij het nieuwe huis. Verhuizen, nieuwe avonturen in de straat van alle mensen over heggetjes te gluren. Verhuizen, dat is toch je van net. Alle dozen worden netjes in de wagen neergezet. Straks dan gaan we met de spullen naar een mooie nieuwe flat. En we zingen met z'n allen en we maken dolle pret. Van verhuizen word ik altijd... Dit is onze nieuwe kamer. En het is een orenkleur. En, want in uw oorhuis, daar hebben we die ras. Ik vind het wel weer leuk om een oorkleur te hebben. En dan is het dus eens ook wel weer leuk. En Jeske betinkt haar dat een stad eens ook wel weer vaardielen voor haar had. Ik is leuk shoppen. En ik vind het eigenlijk wel grappig dat ik wel weer oren vrienden krijg hier in Franeker. Everybody get up. Ja, ik ben hier dus in een bouwmarkt. En er had ze een heel soort spullen, daar zelfs mijn knutselkist. Maar ik leeuw net dat ze kanten kleren bedden naar je verkeerd. Maar wist wel, dan moet ik zelfs erin. Ja, dan ging het wel. Hout. Oh, maar... Hey, Hoi. ik ben Doet. Ook is goed, serie. Ja, en Doe heeft een heel soort hout op elkaar. Ja, ik zal een bijaarteam. Maar wat maak je nou eigenlijk? Ja, wij maken hier decors. Voor televisie en voor theater en voor tentoonstellingen. Leuk. Ja, was het even zien? Graag. Nou, kom. Zo, dit is een Suze Snierpop. Die stiet dan in een winters landschap. En dit is voor een country en western tafereeltje, een totempaal. Hier is een stoel, daar zit man in vatten lezen. Oh, vandaar al die letters. Ja, maar de kinderboekenweek. Wie het thema. Hey, en je zit nog volle meer.
Nou, die Beggelix, die hebben broek bij Domino, weet je wel? Met al die standjes, dat ze die records dan verbreken, weet je wel? Daar komen al die standjes die gewoon om. Nou ja. En de eerste al je dingen, die ben broek bij het Natuurmuseum. Hier is ik zo'n doek. Een heel soort ark. Ja, een heel soort ark, ja. Ja, daar moest je wel mee om kunnen gaan. En hier hebben we gas. Die van Mikkel is gas Heel op groot gas. Ja. Ja. We hebben proberen om het zo goed en zo stevig mogelijk te maken. Nou, dan moest je hier ook nog even zien. Okay. Hier zijn al je decorsteken van televisieprogramma's. Oké. Hier een aantal balies. Hé, en wat is dit? Sloopkogel. Zwieren. En hier. Hier. Ja. Zullen we eerst wat rond te maken? Ja, toch. Jou ze eerst om die en dan jouw stozen er nog weer om mij. Heel goed. Zo. Ja. Moest kijken net inkomen. Ja, ik moet er wel een band. Ja. Zo. Ja, jammer. Niet, dank je. Heeft de speakers? Speakers. Ja, hartstikke mooi. Ja. Zie je,